Staatsolie en IAM Gold Roosevelt Gold Mines hebben op 22 april een overeenkomst tot vestiging van een vennootschap onder firma, oftewel VOF, ondertekend. Een VOF is een onderneming waarbij twee bedrijven onder één gezamenlijke naam optreden. Deze VOF heeft betrekking op de concessiegebieden binnen het gemeenschappelijke belangengebied, waaronder de mijnconcessie Saramacca. De bestaande mijnconcessie Gros Roosevelt is geen onderdeel van de VOF. Staatsolie, die een aandeel van 25% in Nieuwmond Suriname heeft, is door de regering aangewezen om haar belang van 30% in de VOF te beheren. Staatsolie heeft deze investering kunnen realiseren met fondsen die opgehaald zijn met de laatste obligatieuitgifte. De CEO van IAM Gold, Gordon Stothart, is blij dat Staatsolie haar VOF-partner is geworden. Het bedrijf bezit zowel de zakelijke ervaring als ervaring in de delfstoffenindustrie. Ook Staatsolie-directeur Rudolf Iljas is tevreden over het behaalde resultaat. Met deze participatie vergroot Staatsolie haar aandeel in de grootschalige goudmijnbouw en geeft verder invulling aan haar diversificatiestrategie, aldus Iljas.